Hallo beste Broesko-volgers, daar zijn we weer met deel 2 van de coronasessies van 2021. Vorige week zat ik hier in mijn keuken met keukentafelletjes etc. met Robert gaat dingeren voor zomo's en wat waren er meer, bloemkeur en sproeten. Deze week heb ik Guido uitgenodigd, onze trombonist. En Guido vond het leuk om nog eens een keer een oud Geometry nummer te spelen. Ja, en dat gaan we dus ook door. We hebben een oud Geometry liedje van de plank afgehaald, het stub eraf gehaald en een voorzien van een nieuwe Zittische tekst. Dus voor iedereen goed te verstaan. Waar voorheen was het in het Engels. Maar nu gaan we boodschappen doen in het Zittisch. Ik zit maar zet hem maar in. Gewoon hem inzetten. Lop maar gewoon. Hallo, goeiemorgen, wie gaat het met dich? Vincent ergert zich mijn wieske flui. Tu die tomaten zijn fijn, doet maar in ons afveer. En fluit maar met het is een gans kleine mui. Gaat ouwe kies aan een stuk, of snie maar gelijk een gelbluk. Zeg ik meen, ze houden regen verwacht. Kijk eens met op mijn lies, is er niks afgeprijs. Ik heb van olifanten gedruimd vannacht. Op zaterdag, dan waai ik het rond en glimlach zo blij wie een nacht. Op zaterdag, dan boodschap ik rond, zo druimer ik achter mijn kar. Ja, het steekt dich wel leuk. 2 moren en een fijn flesje wien. Ja, die ogen ze lachen, nog gaat die zijn eerste toon. Veel plezier in elk geval en tot ziens. Op zaterdag, dan waai ik het rond en glimlach zo blij wie een nacht. Ja, zaterdag, dan boodschap ik rond, zo druimer ik achter mijn kar. Ja, zaterdag, dan waai ik het rond en glimlach zo blij wie een nacht. Ja, zaterdag, dan boodschap ik rond, zo druimer ik achter mijn kar. Dat ik eens een keer boodschappen ging doen. En er was een kassenjuffrouw, die was maar aan het klommelen en door. En het liep er voor geen meter. En ze zei ook tegen een collega van haar zo van, waarom moeten ze ook altijd alles, die codes veranderen en zo. En, ja, ik hoorde dat en ik kreeg dat met. En ik zag met binnen een slumme kop gaat in de trant van, ja, het enige wat constant is, dat alles constant verandert. Nou ja, dat is die blik van dat meisje wat te zien, echt hoor. Als blikken tomatensaus koos dooien of gaat, dan had je al ver witte bonen in tomatensaus blikken. Die gaat er niet. Allee, één keer de laatste noot, Guido. Ja. Hop, Kumper. Ja, zeker. Ja, dat moet hem zien. Dat moet hem zien. Dames en heren, dit was onze corona-sessie van 9:30. Oftewel, ze hadden het vroeger, we nemen het nu 9:30. Ja, dat is het maar. Het is nog geen 9:30. Het is nog geen 9:30. Verdenk is er nog in. Het is nog geen avondklok. En voordat verdroet gewoon nu, moet ik even gaan zeggen, wacht, zet even gitaar aan de kant. Dat weet Guido niet, dat is een kleine verrassing. Wat het namelijk is, even een anekdote bijhouden, Guido. Kijk me ook echt voor popzak doen. Nou, weet je wat het is, Guido? Het is dadelijk let's januari, 29 januari of zo, is het 10 jaar geleden dat we op een feestje waren in Delft. En dat Tine Pap tegen dich zei van, hey, Guido, luister, morgen binnenkort een open repetitie, pak die de trombone en gaan eens met kijken wat hij en doen is. En ja, het verhaal is, Guido is inderdaad 4 dagen later naar die open repetitie gekomen van Geometry, toen nog. En dat is ongeveer 10 jaar geleden nu. En Guido is helemaal weggegaan.
Dus Guido, dat is een jubileum. Nee, dat is echt niet goed. Dat is Dat echt is niet nieuw, goed. 2021 hebben ze toen een jubileum. En dat willen we niet voor Bilotte gewoon. Oh, zie. En dit ging ook gewoon lekker de sociale media kanalen altijd vind je chic om dich te eren. Ik hoop ook dat ze nog meer als 2 jaar gewoon... Ik weer naar de hoed. Gelukkig. Verwijt dat ze toen een marktplaatsfan was. Ik heb gekeken voor marktplaatsbonnen. Dat geeft het zich niet. Maar ik heb hier een kleinigheidje namens ons. Guido, van harte gefeliciteerd met die 10-jarig jubileum bij ons in de club. Alsjeblieft. Dat vind ik echt schoon. Dank je. Proficiat. Dank je. Oh, sorry, ja, zo. Hey Lu, dit was de corona-sessie voor deze week. Volgende week zit Ruud hier, als het allemaal goed gaat met de avondklok, dat gaan we wel regelen. Volgende week heeft Ruud een chic leedje uitgezocht om samen te doen. Bedankt voor het kijken. Hoi! Zie, hij echt niet voor. Ik voelde het niet aankomen. Hey, leuk man.